Hoi, leuk te kijken naar een nieuwe video. Welkom bij deze donderdagmorgen. Het is vandaag een speciale dag, want Brooke mag afzwemmen voor de zee. En daarna gaat ze niet meer verder zwemmen. Dus het is de laatste zwemles die Brooke ooit in het leven gaat hebben. Het is niet eens een zwemles, wat zeg ik? Het is de diploma zwemmen van zee. Dus ja, bijzondere dag. Beetje emotioneel voor moeders, maar dat komt wel goed. We hebben sowieso al een drukke week gehad. En zoals jullie hebben kunnen zien in de boodschappenshoplog, was ik vergeten om voor vanavond eten te regelen. Dus ze heeft gekozen. En ze heeft gekozen voor McDonald's. Dat is natuurlijk niet goed voor mijn dieet. Dus ik ben maar weer begonnen met mijn shake. Wat ik trouwens iedere ochtend doe. En dan gaan we de rest van de dag vrij laag zitten in calorieën. Zodat ik inderdaad bij McDonald's wat kan eten. Ik ben niet zo goed wat, ga even googelen wat heel laag is. Maar Jut en Hiel zitten nu nog even aan brood te eten. Logan zei dat hij had gespuugd vanochtend. En toen ging hij daarna weer spugen in de wc. En dat ging zo. En toen flush en toen was hij zo weer buiten. Dus ik heb precies van, volgens mij heeft hij geen zin in school. En ik ben vandaag wel vrij, maar het gaat me iets te ver om te zeggen van, nou ja, weet je, neem mijn mental day, laat het gewoon gebeuren. Ergens vind ik dat hij dat moet kunnen. Als ik me niet lekker voel en ik heb geen zin in wat dan ook, dan ga ik ook proberen dat ik niet hoef. Ik kan bellen, goh, wie kan mij niet zo vernemen. En worst case scenario ga ik zelf. Dus hij mag het zelf voor mij ook af en toe doen een dagje school missen. Omdat hij er gewoon... Maar ik wil sporten vandaag. Want als ik niet sport, dan is het nog erger met mijn calorieën. Dan moet ik laag calorieën aanhouden. En dat ga ik bijna doen los. Dus ik ga wel proberen. Heel egoïstisch, I know. Maar we gaan gewoon proberen te kijken of hij toch in ieder geval naar school kan gaan. Verder komt zo de schoonmaker. Dus ik ga sporten en dan komt de schoonmaakster. Hashtag luxe. Dus ik heb even de wasmand, die van eerst aan alle was wat hier ligt, dit is natuurlijk onze douche, meegenomen. En dan ga ik naar sporten en dan gaan we daarna eens kijken of ik haar nog een beetje kan helpen of wat kan gaan editen ofzo. Dus anyhow, een vrij hectische dag. Ergens vandaag komt ook nog Brooke een cadeautje binnen. En ik zie zojuist de meneer rijden, want ze zijn ook nog met de schuur bezig. Dus. En met een beetje geluk, als het droog blijft, gaat Pascal vandaag beginnen met aardappels rooien. En dan zit hij de komende 3-4 weken in zijn aardappelwereld, want dan is hij gewoon helemaal mee bezig. Dus ja, so far eet hij deze taakjes. En ik zwem daar een beetje tussendoor en ik ondersteun daar waar nodig. The real mamsje. Dus ja. Ik ga de schooltasje inpakken. De kinderen zeggen dat ze moeten tanden poetsen en hun haar doen. En dan gaan we ze naar school brengen. Kijk nou, look at you, so cute. Doe een twirl. Draai je? Cute. Echt. Die laarsjes, zo cute. Dat was een fail. Ik heb de kindjes naar school gebracht en ik had even een warming-up gedaan. En ik zat net met mijn eerste set van mijn Bulgarian Split Squat. En toen werd ik gebeld door school. Dat Logan wel degelijk heeft overgegeven daar. Dus oh, wat vervelend. Ja, hij zei vanochtend ook wel dat hij misselijk was, maar hij had hier niet over gegeven. Hij had wel met gedaan alsof, maar hij had zelf ook gezegd van ja, ik was misselijk en het ging niet. Oké, nee, dan kan ik in ieder geval gewoon proberen naar school te gaan. You know, misschien zag het wel. Daar ben ik nogal van. Misschien nog een beetje hard, maar goed. En ik had niet echt het idee dat ik echt heel ziek was. Dat was gewoon goed aan het eten, goed aan het drinken, lekker aan het kletsen. Hij was wel moe, maar ja, als je niet helemaal in orde bent. Maar helemaal, niet helemaal in orde is voor mij nog niet per se een excuus om niet naar school te gaan. Ik ga ook dus gewoon naar mijn werk terwijl ik gewoon beginnende migraine heb. Life's a bitch, so are you. Come on, let's go. Maar blijkbaar had hij dus overgegeven op school. En ja, hij is echt wel ziek. En ik haalde hem op en de directrice zei van ja, er heerst nu echt wat. Want vanochtend heb ik al 5 ziekmeldingen gehad in zijn klas. En zijn klas bestaat uit 14 kinderen. Dat betekent dat gewoon 1/3 nu ziek is. Dat had misschien vanochtend de reden geweest waardoor ik zei van, nou, als er al zoveel zieken zijn, dan zou jij het misschien ook wel hebben. Blijf maar voor de zekerheid een dagje thuis. Maar goed, dat is achteraf. Het blijkt al vanochtend afgebeeld te zijn. Loma ligt nu lekker op zijn bedje. Hij heeft het tabletje gehad tegen de misselijkheid. En hij ligt nu eigenlijk te kijken. Ik zie al misselijk bij het ook niet. Maybe, I don't know. We'll see. Ik ga lekker chillen weer. Ik ga dan maar een thuisworkout doen.
Want Brooke die mag natuurlijk kiezen wat we vanavond gaan eten, omdat ze vandaag mag afzwemmen. En die koos voor McDonald's. En als je McDonald's gaat eten, dan eet je veel calorieën. Wat betekent dat ik veel calorieën moet hebben om te kunnen verbranden vandaag. Dus nou ja, gelukkig was de helft van mijn workout sowieso allemaal bodyweight en alles. Dus ik denk dat ik hem gewoon thuis een beetje ga doen. En dan af en toe bij Logan kijken. En dan probeerde mij de schoonmaakster uit weg te blijven. Dat zij gewoon de werk van doen. I can't see the point of pointing fingers. Come on, let's rejoice of what will come. Poo poo poo. Motherhood kicked my butt today. Echt, ik wist wel dat het vandaag een beetje chaotisch zou worden en dat ik veel op mijn lijstje had staan. Maar op mijn to-do list had staan. Maar dat oh, hartstikke leuk om te filmen. Dat ik vandaag gaat afzwemmen. En ik wil een leuke video van maken. Echt alles liep anders vandaag. Te beginnen inderdaad dat lopen dus echt wel heel erg ziek is. Die heeft echt wel een goede buikgriep te pakken. Die heeft echt kwing heel veel overgegeven. Ik denk omdat in mijn hoofd, ik had gisteren een to-do-lijst gemaakt van wat ik allemaal wilde doen. En ik had het idee dat ik vandaag een super productieve dag zou hebben. En ik had het gewoon gelijk moeten loslaten, want dat deed ik niet. Ik wilde het beste van maken en ik oh, ga gewoon zoveel mogelijk proberen te doen. Daardoor was ik niet helemaal helder in het nadenken. Logan was overduidelijk ook niet helder in het nadenken. Dus wat gebeurde er? Logan zijn slaapkamer is op de tweede verdieping. En bijna al het andere is op de begaande grond. En voor het geval je niet weet, er gaan twee trappen naar iedere verdieping. Dus het is zeg maar zo'n trap. En dan was ik helemaal van beneden naar boven gelopen om iets aan hem te geven. En dan zei hij, oh, wil je nog even dit pakken? En dat lag dan ook beneden. Dus ik heb vanochtend een benen- en rugworkout gedaan. Maar dat had niet gehoeven, want ik ben zo vaak die trap op en neer gelopen. En hij was echt super lief en oh, hij heeft zo goed gedaan, omdat hij zo ziek was. Hij heeft niet één keer gehuild, hij heeft niet één keer gezegd, mama laat het stoppen of geef me iets. Of hij was niet aan het zeuren of aan het klagen. Hij heeft gewoon alleen maar in zijn kamer gezeten, want hij wou rust en hij wou liggen en hij wou chillen. En hij heeft een boekje gelezen en hij heeft gekleurd en hij heeft een puzzel gemaakt en hij heeft
op zijn iPad gezeten natuurlijk. Hij heeft een slaapje gedaan. Hij was echt super lief. Maar wel heel veel trappen dat ik moest oplopen. En Burke was gewoon Burke. En dat is de laatste tijd gewoon best wel needy, zoals ik dat dan noem. Het is niet zozeer kling, maar wel needy. En ik heb ontzettend ondergelachen. En ik weet zeker dat ik dat niet heb gefilmd. Maar ze heeft gisteravond dus op mijn telefoon een cadeautje uitgezocht. Want dat wou ze zelf doen. Ik mocht niks uitzoeken. Dat wou ze zelf doen. Dat heb ik dus voor de besteld dat het vandaag zou binnenkomen. En dat is bezorgd toen ik om haar was om haar op te halen van school. Dus dat stond bij de voordeur. Wij laten alles gewoon bij de voordeur zetten. Omdat er altijd iemand die thuis binnenkomt. En dus ze heeft het zelf naar binnen getild. Heeft het zelf opengemaakt. Heeft het cadeau eruit gepakt. Het was zo'n VTech Kitty Selfie Music Diary. Zoiets. Zei, mama, we hebben nog ergens frozen inpakpapier liggen. Wil je dat voor mij pakken? Dan kan ik het inpakken. Ze vroeg, ja, maar je hebt het toch al gezien? Waarom moet ik het dan nog inpakken? Ze zei, dat wil ik doen. Ze zei, nou, gaat, als je weet waar het ligt, ga het moet pakken. Want voor zover ik wist, had ik geen frozen inpakpapier. Toen zei ze, ja, dat staat er, zeg maar, als je hier de kast hebt. En dan die de muur, dat staat daar precies tussen. En toen dacht ik, oh, ik weet al wat je bedoelt. Dus ik weet niet of mama die nog geeft. Volgens mij heb ik die weggegooid. Stond inderdaad niet daar. Heb ik het halve huis overhoop getrokken. Want ik dacht, ik geloof ook niet dat ik het heb weggegooid. Had ik niet. Dus het was ingepakt. En ondertussen loop, want ik nog een paar keer gespuugd en moest nog een paar dingen hebben. Dus zijn we zwemles gegaan. Naar de uitreiking eigenlijk. Afzwemceremonie. Daar, ja, je komt even binnen. Dan heb je, zeg maar, je aan de voorkant. Dan heb je een wachtruimte en dan is pas waar ze dan gaat zwemmen. En normaal gesproken komt haar vader naar de wachtruimte en dan zegt hij haar daar, wens je de succes en zegt hij, ik heb een cadeautje voor haar en blablabla. Is hij heel ondersteunend. En we stonden al een tijdje in de wachtruimte, want iedereen moest natuurlijk doorstromen. En hij was er nog niet. En zij vraagt aan mij, komt papa vandaag niet? Ik zeg, ik weet het niet, ik heb niet gehoord dat hij niet komt. Dus ik op mijn telefoon kijken. Nou, ik heb nog niks gehad, dus misschien is hij gewoon wat later of... He, misschien is het even druk of misschien zit hij gewoon al boven. Als hij maar wel komt, van ja, anders dan ben jij er alleen. Nee, dat geeft niet hoor, mama kan wel hier wel alleen zitten. Mama gaat alles voor je filmen en dan kan hij het eventueel nog zien. Oh ja. Nou, dan zie je al dat ze een beetje vertrekt van de gesnoetje. En toen liepen we dus de zaal in en heb je een tribune. En er zaten al best wel wat opa's en oma's en papa's en mama's. En je ziet haar echt zo kijken zo en ze ziet hem. En heel wat gezicht, ik vond het zo zielig. Ja, maar hij is er nog steeds niet. Schatje. Als ik zo naar boven loop, dan zal ik hem wel bellen als ik hem niet zie. Maar hij blijft. Misschien is hij gewoon in de file. Of misschien is hij gewoon een beetje wat later. Omdat hij iets moet afmaken op zijn werk. Komt echt goed. Dus ze gaat zitten en zit echt een beetje voor zich uit te staren. En ik loop naar boven en ik zie hem dus wel. Hij zit blijkbaar ergens op de tribune. In de tussentijd is hij naar boven gelopen. En ik zie hem roepen van Bee, Bee. En dat is het grappige. Hij noemt haar Bee als nickname. En ik noem haar altijd Baby Brooke of Brookie Pookie. En blijkbaar was ze echt in haar mama moment. Want ze is natuurlijk al bijna 10 dagen bij mij. En ze reageert gewoon compleet niet. En ze ook haar oma, dus ze... moeder van mijn ex. Dus zo, bie, bie. En ze reageert gewoon echt niet. En het was niet van, ik hoor het niet. Of, nou ja, eigenlijk wel van, ik hoor het niet. Ze registreerde het gewoon niet als dat het voor haar was. Dus ik zei, hoi. Ik denk dat ze nog echt een beetje in de mama wereld zit. En ik noem haar nooit zo. Dus misschien, een break. Maar ze waren echt al bijna, nou ja. Op het moment dat ik, zeg maar, daar... het hoekje omliep. Dus zeker al 3 minuten hoorde ik bie, bie. Dus eerder dat ik bij me was, zeg van hoi, ik denk dat je even een Burke moest zeggen. Ik vond, dat is echt typisch volgens mij kinderen van gescheiden ouders. Als je dan verschillende nicknames hebt, dan luister je niet naar de nickname die je bij het andere huishouden hebt. Als je bij het ene huishouden bent. Ik vond het gewoon helemaal grappig om te delen. Dat gebeurt bij ons namelijk dus wel. Maar goed, ze heeft het gehaald. Zijn we naar McDonald's geweest. Hebben we... voor Logan en voor Pascal ook McDonald's meegenomen. Brooke heeft in de auto op en de rest van ons heeft het hier op. En het ging goed. Logan altijd wel, nee, hij altijd wel minder als normaal. Hij heeft ook eens alles uitgespuugd, maar goed.
hij heeft wel op. Dus iets blijft dan toch wel hangen. Maar ja, Pascal die moest wel iets eten. En hij zei van ja, of door zijn boterham of je moet dat meenemen. Want die zit nu echt helemaal in de aardappels. Die zijn aardappels aan het combijnen. En hij belde net dat ik niet op hem hoefde te wachten. Ze gaan doorrijden tot 10:30. En omdat ze morgen best wel wat wind afgeven, moet hij nu nog de aardappels die erin staan nog spuiten. I don't know why. Bommel de rest niet mee. Dus die is niet voor 12:30 thuis. Dus daar ga ik zeker niet op wachten. Want ondanks dat Logan morgen thuis blijft, gaat Brooke wel degelijk naar school. Dus ja, ik ga zo hier met de boel proberen een beetje in orde te brengen. Ik heb zo geen zin, ik ben op. Ik ben kapot. Brooke is nog een paar keer uit haar bed gekomen. Want ze dacht dat ze mijn best hoorde. En blijkbaar, ze heeft ooit eens opgevallen dat ik niet zo bang ben voor wespen. Maar die ga ik liever uit de weg, want ik ben allergisch daarvoor. En niet zozeer dat ik gelijk de plekken neerval. Maar wel dat ik medicijnen moet gaan halen en dat ik me gewoon echt niet lekker voel. Dat heeft ze dus onthouden. Dus ze dacht dat ze een wesp hoorde en ze was bang dat ik dood zou gaan. Probeer dan maar eens een 6-jarig terug in de nest te krijgen. Het was een struggle. Vandaag was gewoon niet de meest productieve, soepele dag. Maar die kan je niet altijd hebben. Toch hoop ik dat jullie het leuk vonden om het een beetje te zien hoe het er bij ons naartoe gaat. Als het zo was, geef deze video dan een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal om op de hoogte te blijven van de video's die ik post. En dan wens ik jullie wat rusten. Tot in de volgende video. Doei!